Guangdong. Deze Zuid-Chinese provincie groeit explosief. Er vindt hier een economisch wonder plaats. 1,2 miljard mensen worden uit een tot nu toe armoedig bestaan getild. En er zal binnen 1 generatie in Zuid-China een economie ontstaan die groter is dan die van de Verenigde Staten. Als de politiek het blijft toelaten, kan de reus ontwaken. This is the China which people don't understand. People think China is grotty, dirty, factories making quality products which are 30, 40 years old. What they don't realize is what's actually happening in China. Nadat China eeuwenlang afgesloten is geweest van de buitenwereld, wordt het land nu meegevoerd in de vaart van een economische revolutie. Een revolutie die radicaler is dan enig andere politieke revolutie in het recente verleden. De onstuimige economische groei belooft de Chinese samenleving in korte tijd meer te veranderen dan de 30-jarige regering van Mao Zedong. The difficulty with China is that it's larger than anywhere else. It has almost a quarter of the world's population. There seem to be enormous problems in pulling together the 300 million people of Europe. There seem to be enormous problems in keeping the economy of the 300 million or so Americans on track. What you're talking about is 1.2 billion people, and keeping them fed and clothed and reasonably content is an undertaking that is unprecedented. Explosieve verandering. Chaotisch, maar duidelijk onstuitbaar. Tegenwoordig groeit een complete generatie Chinezen op zonder enige kennis van het dogma van Mao. Niets wetend van de stagnatie veroorzaakt door de centraal geleide planeconomie. De architect van deze omwenteling is een Chinese patriot op leeftijd, Deng Xiaoping. Hij opende de deuren naar de buitenwereld en gaf Guangdong de kans om economisch op te leven. Als revolutionaire voorvechter en veteraan van de Lange Mars zocht Deng Xiaoping een uitweg uit de chaos van de culturele revolutie. In 1978 kondigde hij de eerste van een serie hervormingen aan. Allang voor de Sovjet-Unie werd de glasnost en perestrojka in Guangdong praktijk. Deng Xiaoping op bezoek in Guangdong in 1982. Deng was enthousiast over de resultaten van het toen nog maar 4 jaar lopende experiment. De landbouwers zijn nog steeds de ruggengraat van de Chinese economie. Zij profiteerden als eerste van de hervormingen. Het werd een succes, een hoopgevend teken voor de rest van China. Ye Qin-he is een van de nieuwe rijken. Nu de controle van de staat is verdwenen, kan hij als agrariër produceren en verhandelen zoals hij wil. In een paar jaar tijd heeft Ye Qin-he een zeer succesvolle en snel groeiende lychee-plantage opgebouwd. Hij is de trotse eigenaar van een eigen auto, iets wat slechts 0,5% van de Chinese bevolking zich kan veroorloven.我看农业这个方面啊，因为我们中国是农业大国，啊，农业这个是我国那个最基本的这个一个发展最基本的一个经济来源，是不是？因为中国是个农业大国，农业现在发展不起来，我看你别的行业也会跟不上来的，一个不协调的。应该这样说，不协调，是不是？
要搞经济繁荣，这个农业都是这个基础了。 De vrucht werd hier 1000 jaar geleden al verbouwd als delicatesse voor de Chinese keizer. In de jaren 50 en 60 zagen de communisten de lychees als overbodige luxe en vervingen de plantages door rijstvelden. Ye Queen He begon 10 jaar geleden met de productie van een nieuwe lychee-soort. Hierdoor liet Ye Queen He de Chinese lychee-industrie overleven. Uit de hele wereld komen kwekers bij hem op bezoek om deze nieuwe technieken te leren kennen. 我是承包的，中国60年代、70年代的时候都是带货方了。从80年代开始以后，工农业的行业的简便了，所以那个都是带货方嘛，以前都是集体嘛，以前都是带货方嘛。从80年代改革开放以后，关那个体制的改革了嘛，那工业、农业都使用承包的形式，我这几个农场都使用承包的。 Ye Queen He is in 1982 begonnen met 13 hectare grond. Inmiddels bezit hij 100 maal zoveel land. Drie weken geleden stond op dit stuk land nog rijst. Over 12 maanden zal hier een grote visverwerkende fabriek verrijzen. Typerend voor de huidige situatie is dat het geld voor dit project afkomstig is van investeerders uit het rijke Hongkong. Vandaag de dag is er geen dorp in Guangdong dat niet beïnvloed is door de geldstroom vanuit het noorden. 18.000 bedrijven uit Hongkong hebben vestigingen in Guangdong. Er werken meer dan 1,4 miljoen mensen en ze hebben gezorgd voor een regionale metamorfose. If you go and play golf at the Fanling Golf Course, you look across the skyline on the 18th hole, you think new territories. Where? You're wrong. It's Shenzhen. The skyline is amazing. So already the fear that somehow communism is going to overtake capitalism flies in the face of facts. Exactly the reverse is happening. Is capitalism infiltrating into communism? I think it's important to recognize that China's open door took place within 30 years of becoming communists. And so they didn't get into such really bad habits. You know, they started learning the Western ways. I mean, it took 75 years for the Soviet to reach any measure of glasnost. So they've got 2 generations of stagnation without any understanding about commerce. Whereas the Chinese, on the other hand, really was short of 1 generation. De drang naar vrij ondernemerschap kwam dramatisch tot uitdrukking in 1992... toen de eerste aandelenbeurs werd geopend in Shenzhen. 1 miljoen mensen reisden naar het zuiden af op jacht naar aandelenopties. Dit veroorzaakte een oproer van 3 dagen. De vraag naar aandelen is duidelijk groter dan het aanbod. Buiten de lokale interesse is er bovendien nog een enorme belangstelling uit het buitenland. Buitenlandse beleggers maken voor een geschat bedrag van $1 miljard aanspraak op slechts $50 miljoen aan beschikbare aandelen. Shenzhen is de poort naar investeringen in de provincie Guangdong geworden. Vooral het deltagebied van de machtige Parelrivier is nu het centrum van de handel. I think what the Pearl River Delta will become is going to be the largest manufacturing center of the world. The numbers are a little bit unclear, but usually you hear 3 to 4 million workers in Guangdong are working for Hong Kong businesses, which is about, and you compare that to the manufacturing labor force in Hong Kong, which is about 700,000, you see that basically Guangdong has become the workshop for Hong Kong. Gradually, they're taking a lot of the red tape off. So the real growth will be as soon as more and more red tape taken off. It will be just like another Hong Kong, except that it's a bigger Hong Kong. Hong Kong was able to promote from nothing
to the 11th largest economy in the world. Can you imagine that with 6 million people and now with Guangdong is 64 million people? What would happen? Gordon Wu is de grootste particuliere investeerder in Zuid-China. Deze uit Hongkong afkomstige civiele ingenieur is een van de meest dynamische investeerders in infrastructuur. Ondanks het feit dat Gordon Wu een klein aandeel heeft in de nieuwste en grootste airconditionerfabriek van Guangdong, is hij eregast bij de grote opening. De enorm groeiende economie van Guangdong wordt dan ook gestuurd door de initiatieven van mensen zoals Wu. It's an economy which is substantial in size. We're talking about 60 million people, and if you venture beyond Guangdong province, even a larger number. If we incorporate the whole of southern China, this is a Fujian province, Hainan Island, Taiwan, Hong Kong, Macau. We're talking about an economic entity which has economies of scale, which can combine resources in an optimal fashion. The levels of foreign investment that are going into China in the last few years are really unprecedented, and it's getting faster all the time. The figures I saw, latest figures I saw for the first half of '92 showed that there was something like 6 or 7 billion US dollars of actual foreign investment and more like 14 billion in approved foreign investment. And this was more than all of Southeast Asia put together. So China is now sucking in foreign capital that was going into Southeast Asia, even into Europe and North America. Communism, in its traditional Marxist description, is falling out of fashion. Is not in vogue anymore. I mean, the only one left is Cuba. China doesn't describe itself as a hard-line communistic country anymore. China as a whole is perceived as moving in an economic direction which is basically capitalist in nature. They could be employing different terminology. They may be still paying lip service to socialism, but they are moving towards a market-based economy. There's a tremendous momentum of consumption that is driving the Chinese economy. And you have 1.2 billion people who are now earning enough money, by and large, to have some disposable income. In southern China, it's not just capitalism, but a highly dynamic form of capitalism. The economy there is growing by leaps and bounds. It looks unstoppable. It's the most dynamic economy in the world. De autoriteiten willen de ontwikkelingen in Guangdong niet zien als de opkomst van het kapitalisme. Ze zien het meer als de modernisering van het bestaande socialistische systeem. Was men eerst fanatiek aanhanger van het Maoïsme, nu verdiept men zich in westerse methoden van management en technologie. This money you see here where's it coming from, if not from the factory? You say it's coming from the local government. But the local government can't get the money except from factories like this. It's not artificial money. This is real money. De airconditionersfabriek is in een verbazingwekkend snelle tijd van 18 maanden gebouwd. De lokale gemeente is eigenaar en bestuurt de fabriek. De fabriek gebruikt de modernste productietechnieken. This factory 3 years ago was a very small factory, typical of many small Chinese factories, but with a well-organized management team. Interested in quality, upgrading their quality more than anything else, and that's why they invested in West German products for their leak detection and for their vacuum pumps. Now you look around here and you see one of the most well-developed air conditioner factories probably in China, if not the whole world. And this is typical not just of this factory, there's half a dozen other factories, all at exactly the same level of development, all here in South China in Guangdong province.
their own ventures have become extremely profitable. And you now see Guangdong manufacturers, particularly consumer appliances, consumer goods of various sorts, have now become the standard for quality in China. Whereas in the past it would be Shanghai or Tianjin. If you could afford to buy a washing machine, you'd buy one from Shanghai, right? But now it's from Guangdong, from the Shunde refrigerator factory or air conditioner factory. And so these have become tremendous money earners for them. Deze koelkastenfabriek in Shunde is nu de grootste van China. Het begon in de jaren 80 als een kleine fabriek van landbouwgereedschap. Tegenwoordig werken 3500 mensen aan de productie van deze kwalitatief hoogwaardige koelkasten. De producten worden ook in Duitsland en andere delen van de wereld op de markt gebracht. De eerste economische hervormingen waren eigenlijk bedoeld voor de speciale economische zones aan de Chinese kust. Tegenwoordig zijn de grootste veranderingen gaande in de afgelegen gebieden van de binnenlandse rivierendelta, bijvoorbeeld in de Shunde-streek. In korte tijd is deze gemeenschap van vissers uitgegroeid tot het belangrijkste centrum voor de fabricage van elektronische producten in China. Het leven is hier totaal veranderd. De prijzen van kleding bijvoorbeeld zijn 2 keer zo hoog als in minder ontwikkelde gebieden in de omgeving. Bovendien zijn er problemen met de kwaliteit van het milieu. De milieuvervuiling bedreigt de landbouw van dit gebied en bezorgt het een slechte naam bij buitenlandse investeerders. 那结果呢，肯定这个污染是缓慢的发展，这个肯定的。但是我们没有，我们就是控制，现在就是控制污染。如果是水的污染，就肯定对农业就是带来影响了，啊。 比方这个我们种的就是种甘蔗的，养鱼的。如果这个水污染以后呢，那这个甘蔗吸收的就是水分，它都是有污染的毒物、有毒的物质在这个甘蔗里面含量，那榨出来的糖，就不能出口。 Door personeel in de omgeving te werven, hebben bedrijven in de landbouw en de visserij ervoor gezorgd dat de welvaart van hun eigen lokale omgeving is toegenomen. Dit in tegenstelling tot bijvoorbeeld de bouw en de industrie, waar het personeel van buiten de provincie komt. There are 3 types of workers in China. One is those that are the state enterprise. They have very good social security, but wages may not be very high. They are the contract workers that has certain social security benefit, but the majority in Southeast China is though what we call temporary workers, where peasants from the north come down to the south to look for jobs, and they end up with, say, low-paid job with now about say $80 per month for 12 hours work all through the years. There are no Sunday, no rest day. If they are order at hand, you must work on and on. Elk jaar trekken ongeveer 1 miljoen mensen naar het zuiden, op zoek naar werk. De meeste van hen komen terecht in de bouw. Buiten de speciale economische zones bestaat nauwelijks aandacht voor arbeidsomstandigheden en de criminaliteit is hoog. Deze snel groeiende onderlaag kan nog voor grote sociale onrust zorgen. There are no real progress
in terms of labor rights or labor union formation in China. Because basically the policy of China is economic reform on one hand, but political control at the same time. It's often assumed that the economic reform in China will translate automatically, as it were, into political reform and greater human rights. And while this is probably true in the long term, it's certainly not true in the short term, and it won't happen automatically. The Beijing government is highly resistant to the idea, and specifically has said that it will not allow economic liberalization to develop into any kind of political liberalization. So it's brought informal political liberalization. I mean, there's no official political liberalization. It's just that people, now care about money more than they care about politics. But it's different in Peking. I think politics is still very much in command in Peking, but money is in command in Guangdong. So that obviously has its own political consequences. The problem in southern China is, of course, the political structure has to some extent got very weak, which is a good thing in one way because there isn't the oppression that there used to be. On the other hand, you've got a certain amount of anarchy, you've got a high level of corruption. It's a bit of a Wild West atmosphere in parts of southern China. Een van de grootste uitdagingen voor de provincie Guangdong is het aanleggen van een adequate infrastructuur. De eerste prioriteit is de totale herstructurering van het verstopte wegennet. There's not many individuals or companies who combine financial strength with engineering know-how and ability with a willingness to take big risks. I think infrastructure is safer. It is a very safe business. Traditionally, it's always government. Only governments do infrastructure. But China, with not so much expertise and very little money, you have a tremendous opportunity for private sector to come in. And I want to take that opportunity. Het grootste project van Gordon Wu in China is de aanleg van een 250 kilometer lange snelweg die Hongkong moet verbinden met Guangzhou, het voormalige kanton. Wu heeft 11 jaar onderhandeld om groen licht te krijgen voor dit project. If you want to invest in that country, try to understand that country first. And I certainly spent a lot of time trying to understand that country. Even for me, it was difficult. It was a lot of cultural shock for them. But at the end, I think I earned their respect. And I certainly respect them. De provinciale hoofdstad Guangzhou begint vreemd genoeg nu pas de voordelen van de economische groei te merken. Veel later dan de omliggende gewesten. De 3 miljoen inwoners van de stad wonen voor het grootste deel nog in huizen die 40 jaar lang nauwelijks zijn onderhouden. Guangxi Wu en zijn gezin hebben het beter. Hij werkt voor een onlangs opgerichte frisdrankfabriek. Zijn huis en andere privileges van zijn werkgever zijn bovenmodaal. Ondanks het feit dat gezinnen op het platteland 2 kinderen mogen hebben, is de norm in de stad 1 kind. Flora Frisdrank is opgericht als staatsbedrijf in 1982. Het was onderdeel van een project om consumptie en commercie te vestigen in een stad die gedomineerd werd door verouderde, zware industrie. De slogan eerst productie, dan welvaart wordt niet langer geaccepteerd door de jonge generatie. Die wil zich ontworstelen aan een periode van verwarring en nationale neergang. Huangxi Wu werkt al sinds de opening in deze fabriek. Hij heeft nu de leiding bij de kwaliteitscontrole. Het inblikken van suikerwater, zoals Huangxi Wu het zelf noemt, bleek verbazingwekkend winstgevend. En de fabriek is in de afgelopen jaren 20 keer zo groot geworden. De 5 jaar oude Ming He en de rest van zijn klasgenootjes genieten van de aandacht die ze krijgen als enig kind in het gezin. Ze zijn de best geklede mensen van China. Min He gaat naar de nieuwe kleuterschool,
die een jaar geleden is opgericht ten behoeve van een aantal fabrieken in de omgeving. Flora frisdrank verkoopt nu een groot assortiment in heel China, Zuidoost-Azië en Australië. Well, I think there are limits to economic development under an authoritarian regime. Where those limits are is difficult to say. At some point, the economic system runs into obstacles and limits to further growth when you have a severely constrained and repressed political system, and that has been seen in many countries. If you take countries like Taiwan or the little dragons of Southeast Asia, for example, I mean, the pattern there has been authoritarian economic development, followed eventually by moves towards democratization. De democratische ontwikkelingen in China worden intensief gevolgd door de inwoners van Hongkong. Elk jaar herdenken bijna 1 miljoen mensen de studentenrellen die 4 juni 1989 op het plein van de Hemelse Vrede plaatsvonden. Democracy has been a dirty word in China since 1989. The Chinese associated with loss of control, chaos, possibly even disintegration of the country. And following the events at Tiananmen Square in 1989, they've made a deliberate, conscious decision to concentrate on economic development to the detriment of democratic progress. Hongkong zet nu de eerste stappen op weg naar democratie. In 1992 werden verkiezingen uitgeschreven voor 18 van de 60 zetels in de wetgevende adviesraad. 16 van deze 18 zetels werden gewonnen door de anti-Peking-partij van advocaat Martin Lee. Hi, friend. China obviously is reluctant to see democracy developing in Hong Kong too soon, because China is worried that this democracy may spill over to southern China and then the rest of China. And of course, no communist regime would like to see that, because that would mean that the people of China may soon vote for their own leaders, and they may be voted out of office, as is the case in Eastern Europe, in many of these former communist countries. De kleine stap naar democratie was een initiatief van de Britse gouverneur Chris Patten. Hij ziet de vraag naar democratie als een onvermijdelijk gevolg van een gegroeide welvaart. Een van de 2 onafhankelijke kandidaten die nu gekozen kunnen worden is de voormalig journaliste Emily Lau. We've enjoyed quite a few freedoms that other people enjoy. Of course, we don't have the very key freedoms, the right to self-determination or the right to elect our own government. We don't have those freedoms, but we have lesser freedoms. Freedom of religion, freedom of expression, and so on. And there is concern that these freedoms will disappear very soon with the withdrawal of the British. The British is not genuine in giving democracy in Hong Kong, because if they are genuine, they should have done it earlier. But because they are leaving, so they would at least want to do something politically right before they left, for their own constituency in Britain, for the European community to look at. They are, in a way, doing the right thing at the wrong time, and I don't care about their motive. As long as it's the right thing, it should be encouraged and it should be done. Jarenlang hebben de Chinezen grote invloed gehad op de Britten in Hongkong. Nu gedraagt de gouverneur zich tot hun grote schrik als de grote baas. China uitte haar ongenoegen
door de toestemming voor financiering van de bouw van een nieuw vliegveld te weigeren. Een klap in het gezicht voor de financiële gemeenschap, die rekende op een bedrag van $20 miljard. Toen Chris Patten opriep om sowieso te beginnen met de voorbereidingen van de aanleg, ontstond een verhit debat. De leiders in Peking noemden hem een clown, een onvolwassen politicus en een eerzuchtige democraat. Hoewel de Chinezen weigerden mee te betalen, begon Patten toch met de aanleg van het vliegveld. Beijing thought that they could really squeeze the British government over the airport. And they, therefore, in spite of what they say to the contrary, everybody here knows that they're linking political development with the airport and trying to exert great pressure on the British government, particularly the governor, to abandon his rather mild political reform proposals. I would say they are now trying to tell the people of Hong Kong, you can have autonomy only under our guidance. Peking has always, it's got very strong centralist tendencies. And what does, a high degree of autonomy mean? Has Tibet got a high degree of autonomy? I mean, theoretically, it's got, it's an autonomous region, but that means nothing in practice. Well, I think it's hard to imagine Hong Kong being autonomous from the mainland after 1997. It's already pretty clear that Peking isn't willing to let it be autonomous before 1997. De dynamische ontwikkelingen in Guangdong zijn voor het grootste deel te danken aan de speciale banden met Hongkong. Ondanks dat het in 1980 nog twee totaal gescheiden werelden waren, zijn ze nu onafscheidelijk met elkaar verbonden. Hongkong is de trechter voor investeringen in China. Ook buitenlandse investeerders tonen steeds meer interesse in deze poort naar het nieuwe China. I should like to extend a very warm welcome to my co-signatory, Mrs. Van Rooij, the Minister for Foreign Trade of the Netherlands. We are both countries that are based on a liberal tradition that live by international trade and investments, and therefore we very much appreciate that we are the first to sign this agreement, but I hope for you that many others will follow. I would like to place on record our appreciation of the support given by the Chinese authorities, which has made it possible for us to sign this agreement today. Dit verdrag onderstreept het vertrouwen van de buitenwereld in de toekomst van het economische blok Hongkong-Guangdong. Als klein land kan Nederland worden betiteld als een groot investeerder in China. Philips is al jaren een zeer grote investeerder met 10 joint ventures. Shell bereidt grote projecten voor en is van plan de grootste olieraffinaderij ter wereld in Zuid-China te bouwen. Ladies and gentlemen, may I ask you to join me in a toast to the Kingdom of the Netherlands, Hong Kong, and the development of our investment relationship. Voor Chinezen was Hongkong lange tijd het symbool van kapitalistische decadentie. Maar sinds de jaren 70 stuurt China wel duizenden kaderleden om deze wereld te leren kennen. Voor de Chinezen was het een verrassing toen men ontdekte dat hun eigen vrienden en bekenden op nog geen 100 kilometer in deze weelde leefden. 6. De tegenstelling tussen het rijke Hongkong en het communistische China leek lange tijd onoverbrugbaar. Maar de laatste jaren begint de situatie te veranderen. De droom wordt langzaam werkelijkheid. Op weg naar een welvarend China is Guangdong koploper.
present, Guangdong province is racing ahead of the rest of China. It's almost like a country within a country. The Chinese often employ the term one country, two systems to describe their future relationship with Hong Kong. Within China, there's already one country and two systems, in that the Guangdong province has effectively decoupled itself from the rest of China insofar as the pace of economic development is concerned, insofar as a form of economic organization is concerned. There are many fears that the growth is too fast. And it's not just even in southern China. The overall Chinese economy is growing at close to a 10% a year rate, the GMP. And they're saying that they expect this to continue for the rest of the decade. The danger in China is that they don't really have the macroeconomic tools which capitalist governments, capitalist countries use to control economic growth, to control the growth of credit, to control money supply, things of that nature. So one of the marks of Chinese development over the last few years has been this boom and bust cycle that they've gone through, where growth gets very, very fast, and then it heats up inflation, and then inflation threatens to run out of control, and then the government throws the brakes on the whole growth process. Deng Xiaoping bezocht Guangdong in februari 1992 voor de tweede keer. Guangdong is een succes. Maar conservatieve krachten in China vragen zich af hoeveel egoïsme en chaos nog moet worden getolereerd om de welvaart te verhogen. De boodschap van Deng Xiaoping is daarentegen dat stabiliteit niet wordt gegarandeerd door het vertragen van de economische hervormingen, maar juist door ze te versnellen. To all intents and purposes, communism is dead in China. They continue paying lip service to communists, but I think they are in a process of transforming themselves into a one-party capitalist state along the lines of Singapore, along the lines of previously, along the lines of Taiwan and Korea. There are plenty of people who still, sincerely believe, and who are rather, I think, disgusted with some of the things which now go on in China. I mean, people who are not, rabid leftists, but just have a feeling that China is going back gradually to the bad old days of the KMT, where the government was on the basis of corruption 90% of the time, and it hasn't got that bad yet, but it's tending to move in that direction. These people, clinging on to power through the bureaucracy, through the party system, but actually, not in any sense practicing the tenets of Marx or Lenin or Mao or anyone else. It seems to be going softer. The hardliners are giving way a lot more to reform, to the reformists, merely because the central theme in the 14th Congress was not about political situation, but all about economic reform and how much growth they should have. The whole thing was the country wants to accelerate its economic reform program and get wealthy quick. Het communisme predikt gelijkheid, maar de huidige leiders hebben de ongelijkheid laten toenemen om de economische groei veilig te stellen. De verschillen zijn het grootst tussen de berggebieden in het noorden van Guangdong en de kustgebieden in het zuiden. De berggebieden worden ernstig belemmerd door het feit dat ze geen toegang hebben tot de nieuwe markten. De bevolking is hier sinds 1949 verdubbeld. Maar de voedselindustrie kon deze ontwikkeling niet bijhouden. Voordat hier alsnog vooruitgang kan worden geboekt, moet eerst de infrastructuur voor water, wegen, elektriciteit en telefoon ingrijpend worden verbeterd.
Guangdong province could easily translate its economic power into political power. It could become assertive. Historically, there's been tension between south and north in China. As the south grows more affluent, it could become more assertive. It could develop its own power base, and this could present problems for Beijing and consequently for the south. If those tensions burst out in an uncontrolled way, then you'll have a crisis in China again, and that could severely disrupt any hopes of a sort of naturalistic progression from economic growth to greater political democracy in the long run. De grens met Hongkong wordt nog steeds illegaal overschreden. Al is het aantal illegalen de afgelopen jaren wel sterk teruggelopen. Het zijn vaak werkloze migranten die de anarchie en corruptie van de sloppenwijken willen ontvluchten. I think the biggest single danger to Hong Kong at the moment really lies in the kind of lack of law and order that you have in southern China and Shenzhen and so on. Now, that doesn't particularly matter in those areas because they're at a different stage of economic development. But Hong Kong, is a fairly advanced society in economic terms. You can't, this place cannot survive if there's a lot of disorder, if there's a lot of gross corruption, and the police are always on the take, and you have to, you buy your way into anything. Hong Kong aspires to be, more like Japan or the United States, and it does to be more like Guangdong. The problem of maintaining this separate economic status for Hong Kong, I think is going to be very difficult. Terwijl Chinese autoriteiten door Hongkong reizen om zich op de hoogte te laten stellen van het kapitalisme, zijn er in Hongkong zelf juist veel mensen die zich voorbereiden op een nieuwe rol als burger in China. Velen leren de Chinese mandarijntaal en vragen zich af hoe hun leven zal zijn na 1997. It's very funny because Hong Kong has been a British colony for so long, and we've never really had a sense of identity. I mean, if we ever had won at the Olympics, the British anthem would have been played. Now, imagine, but have we done that and we are standing on that rostrum, feeling rather patriotic, yellow in our face, and suddenly the British anthem goes up. We think rather strange. We would think rather strange. And that is the sort of one of the paradoxes of Hong Kong, is that the people of Hong Kong have lacked identity, national identity. But with the resolution of sovereignty over 1997, I think there is absolutely no doubt that Chinese here in Hong Kong have felt much more Chinese and nationalistic. And that has made us realize that, of course, our motherland is unequivocally China. Tijdens het jaarlijkse lentefeest maken tienduizenden Chinezen uit de overzeese gebiedsdelen een pelgrimstocht naar de graven van hun voorouders in China. Guangdong heeft enorm geprofiteerd van de rijke Chinese gemeenschappen buiten China. Ze bleven ook tijdens de donkerste dagen van de culturele revolutie geld sturen naar hun familie in China. En zij zijn daarmee nog steeds de belangrijkste investeerders.啊，我看中国有这么好的这个开放经济场，我看我的事业还要不断的发展。我想我这几千年的生命都为利己做贡献的了。我想现在办了一个2000亩的我准备冬天还在专门去办一个1万亩的，还办一个1万亩的。有可能办完这1万亩还没有停止，因为我想将来我要搞成一个集体式的这样一个模型呢，一个企业了，要把利己那个
不是那个集体那个集团式的，搞成一个集团式的这样一种模式，把那个利益这个上涨更。De economische explosie heeft enorme voordelen gebracht. Het bruto nationaal product is verviervoudigd. Maar China vertoont ook een aantal ernstige structurele fouten die de toekomstige groei zouden kunnen verstikken. Huang Xiwu en zijn gezin hebben geen illusies voor de toekomst. Ze weten dat de provincie, vergeleken met Hongkong en landen in het buitenland, nog steeds arm en vervallen is. Dat de infrastructuur slecht is, dat er onvoldoende grondstoffen zijn voor de enorme bevolkingsaantallen, dat er een hoog inflatie- en corruptieniveau is en dat het onderwijs op een laag peil staat. Huang Xiwu zegt dat het tempo van de veranderingen hem toch optimistisch heeft gemaakt. Hij zegt: we zijn sinds de dagen van de revolutie al ver gekomen. De uitdaging van nu is om mee te gaan met de groei, om onze economische en politieke situatie te verbeteren en om tevens de voordelen van het verleden vast te houden. De toekomst voor Min He zal onzeker blijven. Maar het optimisme en de vastberadenheid van de gewone man zou wel eens beslissend kunnen zijn in de volgende stap van dit grote experiment. I would hope that the West allows China to develop its economy over the next few years and perhaps the next few decades before becoming paranoid about the threat that China may present to the Western world. There does seem to be a body of opinion within Western powers that would suggest that China is a looming threat from a military perspective, and that China may have imperialistic ambitions. China has got an enormous population that it requires to move on to the next level of well-being. And if it is forced into isolation again by the paranoia of the West, I do not believe that is in the interests of the world at large. I think a China that is openly dealing with the world is going to be a much friendlier China and is going to be a much better contributor to world peace